Het is eindelijk lente. Hoe gaat u daarvan genieten? Nou, morgen wordt hij 4. Dus dat gaan we lekker vieren in de... Oh nee, mag ik niet vertellen, dat is een verrassing. Oeh, ik verklap bijna de verrassing voor morgen. Vanmiddag hebben we de zonnetje opzoeken uit de wind. En dan gaan we er lekker van genieten. Lekker naar buiten. Naar buiten, het terrasje pakken en zoveel mogelijk naar buiten. Ja. En we gaan straks dahlia's planten, hè? Bloemenplanten. Dus zo vieren wij de lente. Ik ga nu wandelen met mijn vrienden en dat is mijn genot. Hoe ik geniet van de lente is eigenlijk gewoon de simpele dingen. En zien dat de mensen meer open gaan staan. En je meer geld geeft voor je gitaar op straat. Meer open lachende gezichten. De bomen die zich openen, alles gaat open. En net als de horeca en de winkels weer op het moment. Veel buiten zijn. Heel veel wandelen, fietsen, vissen. Leuke dingen doen. Lekker buiten. How are you gonna enjoy spring? Spring? It's finally here. I would like to meet all the flowers of the places. Nou, we gaan de mensen weer verwennen met een prachtig voorjaarsboeket waar alle voorjaarsbloemen weer in zitten. Nou, sowieso lekker rondlopen vandaag met het mooie weer en genieten van alle bloesem die we nog zien. Ik zag daar al een mooie roze bloesemboom. Veel naar buiten. Ja, veel de stad in, de mensen weer zien, ontmoeten, terrasjes op, maar vooral ook de parken en de natuur weer in. Dus gewoon lekker rondlopen, genieten van de zon, misschien nog een terrasje pakken. Ja, een heerlijk ritje maken op mijn scootertje of mijn motortje.